الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزا الله الأستاذ فضيلة الأستاذ سعيد عمراني خير الجزاء لهذه المقدمة المباركة، وجزاكم الله كذلك خيرا للحضور لهذه الجلسة التي أسأل الله تبارك وتعالى تكون نافعة لنا ولكم ولجميع المسلمين. Beste broeders en zusters, ik heet jullie van allen voor de tweede keer welkom bij deze lezing, bij deze start van een reeks dat gaat over de metgezellen van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. De beste vrienden van de profeet sallallahu alayhi wa sallam, die een grote invloed hebben gehad bij de start van deze fantastische religie. De religie waarmee wij Allah tabaraka wa ta'ala aanbidden hedendaags. Ik ga het vandaag hebben over de metgezel, die ook wel bekend is als as-Siddieq, de waarachtige. Abu Bakr radiyallahu anhu. Allah tabaraka wa ta'ala zegt in de Koran al-Karim: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. De interpretatie van de betekenis: en de allereerste moslims van de uitgevekenen, oftewel de muhajirun en de ansar, en degenen die hem volgden in goede daden. Allah heeft welbehagen aan hem en zij hebben welbehagen aan hem. Hij heeft voor hen tuinen in het paradijs bereid, waaronder door de rivieren stromen. Zij zijn daarin eeuwig levenden. Dat is de geweldige overwinning. Allah subhanahu wa ta'ala heeft in deze fantastische vers over de eerste moslims. Was-sabiqun al-awwalun, de allereerste moslims. En hij leert ons in deze vers dat de beloning voor deze eerste moslims niet hetzelfde zal zijn als de moslims die na hen zijn gekomen. Deze moslims van toentertijd, de eerste generatie, de Sahaba, waar deze reeks over gaat, die zullen een speciale beloning krijgen. Allah tabaraka wa ta'ala heeft in de Koran in deze ayah al aangegeven dat hij al tevreden met hen is. En dat zij al tevreden met Allah tabaraka wa ta'ala zijn. En Allah zegt, hij heeft voor hen tuinen in het paradijs bereid, waaronder door de rivieren stromen. Zij zijn daarin eeuwig levenden. Dat is de geweldige overwinning. Een grotere overwinning dan dat Allah tabaraka wa ta'ala jou al tijdens jouw leven garandeert dat je in het paradijs terecht zal komen. Dat is de geweldige overwinning. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, een van de andere metgezellen, heeft gezegd in een hadith die in Muslim imam Ahmed staat: Allah keek naar de harten van zijn dienaren en vond het hart van Mohammed sallallahu alayhi wa sallam het allerbeste hart. En hij verkoos hem voor zijn boodschap. Daarom wordt de profeet ook wel al-Mustafa genoemd, de uitverkorene, of al-Mukhtar, de uitgekozen. Daarna keek hij in de harten van de dienaren na het hart van Mohammed sallallahu alayhi wa sallam en vond de harten van de metgezellen de allerbeste harten. En maakte hen tot helpers van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Die streden omwille van zijn geloof. Dit is de aanleiding naar het selecte groepje metgezellen die Allah tabaraka wa ta'ala heeft gekozen voor deze prachtige taken, voor deze prachtige uitdaging die zij met volle trots hebben aangenomen en hebben uitgevoerd omwille van hem subhanahu wa ta'ala. Ook heeft de profeet sallallahu alayhi wa sallam gezegd, deze hadith staat in het Bukhari: scheld mijn metgezellen niet uit. Scheld mijn metgezellen niet uit, tot 2 maal aan toe. Staat het ding? Ik heb net gevraagd. Ik heb het doorgegeven. Hij zei: scheld mijn metgezellen niet uit. Scheld mijn metgezellen niet uit, tot 2 maal aan toe. Bij degene in wiens hand mijn ziel is, wanneer een van jullie een hoeveelheid goud ter grootte van de berg Uhud aan liefdadigheid zou uitgeven, en de berg Uhud bevindt zich in een omstreken gebied of een gebied om Medina heen, Saudi-Arabië, en het is een hele grote berg.
Hij zegt daarover, wanneer een van jullie een hoeveelheid goud, de waarde van goud, ter grootte van die grote berg Uhud, aan liefdadigheid zou uitgeven, dan zou dit niet eens gelijk staan aan 1 handvol van hun liefdadigheid, of niet eens de helft daarvan. En deze hadith en de ayah van zojuist leert ons dat we het dit jaar tijdens verschillende sessies gaan hebben over een zeer, maar dan ook een zeer select gezelschap die Allah tabaraka wa ta'ala heeft gekozen voor het verspreiden van zijn boodschap. De boodschap die 14, bijna 15 eeuwen later ons heeft bereikt en inshallah ta'ala onze kinderen zal bereiken tot aan Yawm al-Qiyamah bi'idnillahi azza wa jal. Vervolgens, nadat ik jullie heb verteld en mee heb genomen naar de positie van de metgezellen in zijn algemeenheid, wil ik een stap met jullie maken naar die selectie metgezellen. En daaruit wil ik de beste van alle metgezellen plukken. Als we het over de metgezellen hebben, beste broeders en beste zusters, dan hebben we het over de beste mensen die ooit op aarde hebben gelopen. Na de profeten en de boodschappers. En als we het hebben over deze speciale mensen, dan is de beste onder deze metgezellen Abu Bakr as-Siddieq radiyallahu anhu. Zonder enige twijfel. De beste van de Sahaba. Abu Bakr as-Siddiq. Ibn Umar radiyallahu anhu, de zoon van Umar radiyallahu anhu, zei in de hadith die in Bukhari staat, in de tijd van de profeet sallallahu alayhi wa sallam spraken wij regelmatig over wie de beste onder de mensen waren. Dus moet je eens voorstellen, enkele Sahaba die bij elkaar zaten, ze waren elkaar aan het vragen, of met elkaar in gesprek, in dialoog, en elkaar vragen, wie was de beste onder de Sahaba? Hij zei, wij kwamen, dus wij, de selecte groep Sahaba zeiden, wij kwamen dan altijd uit op Abu Bakr. Iedereen was het unaniem eens dat Abu Bakr radiyallahu anhu de beste van de Sahaba was. En in de loop van de lezing zullen we erop achterkomen waarom hij deze verheven positie heeft verkregen en heeft verdiend bovenal. Daarna Umar ibn Khattab en daarna Uthman ibn Affan. Mogen Allah tabaraka wa ta'ala tevreden met hen allen zijn. Abu Bakr radiyallahu anhu. De meeste mensen, de meeste moslims kennen hem als de metgezel van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. In de grot op de dag van de hijra. Toen zij onderweg waren naar Medina en zij waren verstopt in de grot. Dit kennen we nog allen uit kinderverhalen van vroeger. En sommigen kennen hem als degene die als enige in de profeet sallallahu alayhi wa sallam geloofde. En anderen kennen hem van verschillende andere verhalen. Deze persoon, Abu Bakr radiyallahu anhu, heeft zijn bijnaam te danken als as-Siddieq, de waarachtige, heeft hij te danken omdat hij als enige, toen de profeet sallallahu alayhi wa sallam met het nieuws kwam, met de openbaring, dat hij gekozen is als profeet, als boodschapper voor Allah subhanahu wa ta'ala om deze boodschap te verspreiden. En vele mensen tot aan verwanten van de profeet sallallahu alaihi wasallam aan toe verloochenden hem. En het was Abu Bakr die op het eerste ogenblik, bij de eerste indruk die hij kreeg, meteen geloofde in de profeet sallallahu alaihi wasallam. Dit en andere gevallen die verderop in de lezing naar voren komen, hebben hem deze fantastische naam gegeven, Abu Bakr as-Siddiq. We hebben het hier over Abu Bakr. En velen weten nog niet dat dit niet zijn echte naam is. Echter, het is een bijnaam die het heeft gewonnen van zijn echte naam. En zo is hij bekend geraakt bij vele mensen wereldwijd. Laten we even stil zijn bij zijn naam. Hij heet Abdullah. Abdullah, de zoon van Uthman, ook wat Abu Quhafa genoemd. En de zoon van Amir. Zoon van al-Khayr, zijn moeder, bintu Sakhr, bintu Amir. En zij was de nicht van zijn vader van vaderskant. Zij behoorde ook tot de groep die zich heeft bekeerd tot de islam en de emigratie heeft verricht naar Medina. Abu Bakr radiyallahu anhu is 2,5 jaar na de gebeurtenis van de olifant, Amul Fil, geboren. 2,5 jaar na die bekende gebeurtenis is hij geboren. Aangezien wij weten dat de profeet sallallahu alaihi wasallam is geboren in Amul Fil, betekent het dat Abu Bakr radiyallahu anhu plus minus 2,5 jaar jonger was dan de profeet alayhi salatu wassalam. En Abu Bakr was bekend onder Quraysh als een handelaar. Als jongeman maakte hij al reizen vanaf Mekka naar Sham, waarvan het grootste gebied het hedendaagse Syrië is. En reizen naar Jemen als handelaar zijnde.
En Quraysh was op dat moment een van de bekendste gebieden met handelaren die vele successen hadden behaald in dit vakgebied. Abu Bakr radiallahu anhu was een zeer geëerde, een zeer geliefde en een verzoenende persoon in Quraysh. Had veel kennis van de stamboom van Quraysh, al-Ansar. Wist wie was en wie de zoon van wie was, etcetera, etcetera. Als je Abu Bakr zocht, dan zocht je hem of om zijn handel, of om zijn kennis, of om zijn goedheid in algemene zin. Abu Bakr was een dunne man qua uiterlijk. Was een magere man. Een blanke man, wit van kleur. Was zeer emotioneel. Werd snel emotioneel. Maar was bovendien vriendelijk en zeer barmhartig. Abu Bakr radiallahu anhu trouwde 4 vrouwen en had in totaal 6 kinderen, waarvan de bekendste natuurlijk Aisha radiallahu anha een van de 3 dochters is. Dit even om een beeld te geven en wat meer gevoel te kweken bij mezelf en bij de geliefde luisteraars over wie deze persoon nou was en in welke omgeving hij zich bevond en hoe hij er ongeveer een beetje uitzag. Vervolgens maken we een stap naar de bekering van Abu Bakr radiallahu anhu tot de islam. Of eigenlijk naar het moment dat hij de islam als religie had omarmd. Abu Bakr, wat goed is om te weten, is dat hij voor zijn bekering als iemand al bekend was als iemand die veelvuldig bezig was met het overpeinzen in de schepping van Allah subhanahu wa ta'ala. Voordat de openbaring kwam, was hij al iemand die veel nadacht over de schepping van Allah tabaraka wa ta'ala. Over de bergen, over de mensen, over wie heeft dit allemaal gemaakt. En hoe groot zal diegene wel niet zijn. En wat voor macht zal diegene wel allemaal niet hebben, etcetera, etcetera. Overpeinzen in de breedste zin. Hij was ook iemand die zich ging verdiepen in religies van zijn tijd. Van het christendom, van het jodendom. En zat met mensen van die religies. Hij was dus iemand met kennis. Het was geen analfabeet of iets dergelijks. Tevens was hij een bekende van de profeet sallallahu alayhi wa sallam voor de openbaring. Het is dus niet zo dat Abu Bakr de profeet pas heeft leren kennen na de openbaring. Maar hij kende hem al voor de openbaring als Mohammed ibn Abdillah. Als Mohammed de zoon van Abdullah al-Amin, zoals ze hem noemden. Toen de openbaring eenmaal neerdaalde op de profeet sallallahu alayhi wa sallam, was Abu Bakr de eerste die de islam omarmde. Hij was de eerste man die de islam omarmde. En wel direct. Tot dat moment was er niemand die Abu Bakr beledigde. Niemand, want hij was een geëerde persoon in Quraysh. En er was ook niemand die hem beledigde. Of in zijn waarde omlaag haalde, of iets dergelijks. Maar vanaf dat moment beledigde men hem. En zelfs op dat moment beledigde men hem puur en alleen dat hij geloofde in Allah en zijn boodschappen en niet om de andere eigenschappen die hij had. Dat was dus het enige waarom ze hem beledigden. En het komt natuurlijk voort vanuit hun wrok en haat jegens de boodschap van Allah tabaraka wa ta'ala en het begin van de verspreiding daarvan. Ik heb zojuist al wat gezegd over zijn bijnaam as-Siddieq. En daar hoort een belangrijk verhaal bij. Namelijk het verhaal van een Isra en Mi'raj. Het verhaal van de wonderbaarlijke nachtreis van Mekka naar Beit al-Maqdis, naar het hedendaagse Jeruzalem. En vanaf daar de opstijging naar de hemelen toe. De mensen begonnen de ochtend. In het kort het verhaal is dat de profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam 's nachts de reis maakte naar Jeruzalem, van Mekka naar Jeruzalem en vervolgens opsteeg vanaf daar naar de hemelen toe. En weer terug. En dat allemaal in 1 nacht. Wat gebeurde er die volgende ochtend? De mensen begonnen de ochtend na de wonderbaarlijke nachtreis in hemelvaart te praten over deze zogenaamde reis. En mensen werden deze ochtend bijna afvallig nadat zij hun geloofsgetuigenissen hadden uitgesproken. Puur en alleen omdat het voor hen niet realistisch was. En hoeveelheid mensen van de veel godenaanbidders van de mushrikun begaven zich naar Abu Bakr. En zeiden tegen hem: heb u gehoord welk nieuws jouw vriend heeft uitgebracht deze ochtend? Hij beweerde dat hij in 1 nacht is gaan reizen naar Mekka, van Mekka naar Jeruzalem en vanaf daar is opgestegen. En weer terug is gekomen tot aan Mekka. Waarop Abu Bakr vroeg: heeft hij dat tegen jullie gezegd? Heeft de profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dat tegen jullie gezegd? Zij zeiden ja, dat heeft hij gezegd. Nadat de gelovigen van Mekka Abu Bakr op de hoogte brachten van de ervaringen van de profeet sallallahu alayhi wa sallam, zei hij: bij Allah, wallah.
Als Mohammed dit heeft gezegd, stel je eens voor, op dit moment zijn er geen miljard moslims zoals dit moment het geval is. Op dat moment zijn we aan het begin van de islam. De islam heeft nog geen kracht, geen achterban, geen niets. Nog niet eens Sahaba, nog niet eens moslims. Hij zei tegen ze, bij Allah, als Mohammed dit heeft gezegd, dan heeft hij de waarheid gesproken. Dan heeft hij de waarheid gesproken. De mushrikoen zeiden tegen hem, geloof je hem als hij zegt dat hij naar Jeruzalem is gegaan en voordat de ochtend aanbrak hij weer terug in Mekka was? Want Abu Bakr zei ja. Ik geloof hem betreffende het nieuws uit de hemelen en wahi, de openbaring. Dat een engel tot hem neerdaalt vanuit de hemel en hem de Koran voorleest. Hoe kan ik hem dan niet geloven dat hij naar Quds is geweest en terug is gekomen in een korte tijd? Terwijl deze zich op aarde bevindt, niet eens in de hemel. De mensen schrokken hiervan, van zijn standvastigheid en zijn waarachtigheid met profeet sallallahu alayhi wa sallam. Allah tabaraka wa ta'ala zegt ook, met betrekking, en dit was de reden, een van de grootste redenen waarom hij bekend is geworden is Abu Bakr as-Siddieq. Iemand die vanaf het begin af aan, vanaf het startsignaal, al achter de profeet sallallahu alayhi wa sallam stond. Allah tabaraka wa ta'ala zegt in de Koran Karim, وَالَّذِي جَاءَ بِالصِّدْقِ وَصَدَّقَ بِهِ أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ. De mufassirun hebben vele uitleggen gegeven van deze ayah. Een van de uitleggen is dat de ulama zeggen dat een interpretatie van de vers allereerst, en wie met de waarachtigheid is gekomen en hierin gelooft, zij zijn de godsvruchtigen. Ulama van tafsir zeggen dat degene die met de waarachtigheid is gekomen, dat de profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam is. Hij is degene die de Koran overbrengt aan de mensen en het ze uitlegt. وَصَدَّقَ بِهِ en hierin gelooft. Zij zeiden, dit is Abu Bakr. Hiermee wordt Abu Bakr bedoeld. Zoals eerder gezegd, de ayah is volgens verschillende manieren uitgelegd. Ik ga een stap verder. Nadat we hebben uitgelegd wie Abu Bakr was, hoe hij eruit zag, wat de positie van de metgezellen is, dat hij de beste van de metgezellen was, wat hem de naam as-Siddieq gaf, wil ik met jullie verder naar een andere eigenschap waar hij bekend mee is geworden. En dat is dat hij de eerste was. Hij was de eerste in alles in de tijd van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Hij was de eerste die moslim werd. Er bestaat een consensus, een overeenstemming tussen de geleerden over het feit dat Abu Bakr de eerste man was die de islam omarmde. De eerste man die dat deed. Abu Darda radiyallahu anhu overlevert. Hij zegt, ik zat bij de profeet sallallahu alayhi wa sallam toen Abu Bakr aankwam lopen met de onderkant van zijn kleding in zijn hand. En zijn knieën waren te zien. De profeet sallallahu alayhi wa sallam zei tegen de metgezellen die bij hem zaten, jullie vriend heeft ruzie gehad. Dus jullie vriend Abu Bakr die net binnenkwam. Hij, Abu Bakr, groette vervolgens, zei assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh en zei, ja Rasulullah, o boodschapper van Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ik had een geschil met Ibn al-Khattab, Omar Ibn al-Khattab, waardoor ik hem boos heb gemaakt. Abu Bakr heeft Omar boos gemaakt tijdens een dialoog dat zich tussen hen bevond. Daarna had ik er spijt van dat ik hem boos heb gemaakt. En vroeg hem, hij vroeg dus Omar om hem te vergeven. Maar Omar weigerde dit te doen. Toen ben ik, dus Abu Bakr, naar jou toegekomen. Naar de boodschappen van Allah sallallahu alayhi wa sallam. De profeet zei 3 maal tegen hem, o Abu Bakr, mogen Allah jou vergeven. Mogen Allah jou vergeven. Mogen Allah jou vergeven. Daarna kreeg Omar er spijt van en ging naar het huis van Abu Bakr, omgekeerd. En vroeg is Abu Bakr thuis, waarop er werd gezegd, nee. Hij kwam vervolgens bij de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Zijn gezicht van de profeet sallallahu alayhi wa sallam werd rood van woede toen hij Omar zag. Totdat Abu Bakr medelijden kreeg met Omar. En door zijn knieën zakte en vervolgens 2 maal zei, ja Rasulullah, bij Allah, ik heb hem het meest onrecht aangedaan. De profeet sallallahu alayhi wa sallam zei toen, Allah heeft mij naar jullie gezonden. En hier komt het belangrijkste stuk, waarin ik wil aangeven dat Abu Bakr de eerste was in vele zaken. Hij zei tegen hem, Allah heeft mij naar jullie gezonden. En jullie zeiden toen, daarmee bedoelt hij de mensen die toen de tijd leefden bij Quraysh, je liegt. Ze geloofden hem niet dat hij de boodschapper van Allah was en dat Allah één was. En dat we in hem moesten geloven, naast hem niemand anders. Terwijl Abu Bakr tussen jullie allemaal zei, hij, oftewel Mohammed, spreekt de waarheid als enige.
En hij stelde zichzelf en zijn hele bezit in dienst van mij. Zullen jullie mijn vriend dan niet met rust laten? Zullen jullie mijn vriend dan niet met rust laten? 2 keer zei hij dat. Hij, Abu Bakr, werd daarna nooit meer lastig gevallen. Dit geeft aan dat de profeet sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr een grote, hoge positie heeft gegeven. En dat allemaal omdat hij wist wat hij aan hem had. Hij was het in die moeilijke tijd, toen zelfs de profeet sallallahu alaihi wasallam verrast werd met de openbaring. En hij eigenlijk niet dat hij niet wou accepteren wil, maar hij was bang. En het verhaal is een beetje bekend. De dag van de openbaring. En ondanks algene wat over de profeet overkwam, stond Abu Bakr bij hem. En vanaf het begin zei hij gaf hij hem het gevoel van, ik sta achter jou, ik geloof in jou. En ik doe alles wat jij wil. En hij stelde zichzelf en zijn bezit, al zijn geld, al zijn bezit, zijn hele leven stelde hij in dienst van de profeet sallallahu alaihi wasallam. En dan begrijpen wij wel dat de profeet vervolgens tegen Omar zegt, وَمَا أَدْرَاكَ مَا هُوَ Omar. Omar is een grote binnen ons gemeenschap. En dan nog zei hij tegen hem, zullen jullie mijn vriend dan niet met rust laten? Zullen jullie mijn vriend dan niet met rust laten? Vervolgens werd hij nooit meer lastig gevallen. Dit was de positie van Abu Bakr bij de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Abu Bakr verloochende de profeet dus nooit. En stond altijd voor hem klaar en achter hem. Abu Bakr was ook de eerste die bestreden werd omwille van de islam. Niet iedereen stond te wachten op een nieuwe religie. Mekka was vol met afgodsbeelden die aanbeden werden. Die als trekpleister fungeerden om mensen naar Mekka toe te halen, zodat tijara, zodat de handel zal verbloemen, verfraaien en vergroten. Hij was dus ook de eerste die bestreden werd omwille van de islam. Ondanks zijn hoge positie binnen Quraysh besloot hij, of werd hij verbannen uit de stad. En ging hij richting Al-Habasha, Abyssinië. Onderweg daar naartoe hield een van de leiders van Al-Qarra, een stam die Al-Qarra heet, een van de leiders daarvan, met macht en kracht en zeggenschap, etc. Ibn Dagna heet hij. Hij zei tegen hem, nadat Abu Bakr tegen hem zei, hij is verbannen uit zijn stad. Hij zei tegen hem, een man als jij zal niet weggaan, nog zal hij weggestuurd worden. Hoe komt zo'n leider van een andere stam aan deze informatie? Zij kennen Abu Bakr. Zij weten wie Abu Bakr is, al voor de islam. Hij zei, een man als jij zal niet weggaan. En hij zal ook niet weggestuurd worden. Waarom niet? Want jij helpt de armen om hun inkomen te verdienen. Jij, o Abu Bakr, onderhoudt goede relaties met je familieleden. Jij, o Abu Bakr, je helpt de behoeftigen. Begunstigt je gasten met voedsel en onderkomen. En helpt de mensen wanneer zij in nood zijn. Ik ben jouw beschermer, zei die leider van de andere stam. Daarop keerde Abu Bakr radiyallahu anhu samen met Ibn Dagna terug naar Mekka. En weerhield hij de Mekkanen ervan om Abu Bakr uit te zetten, nog kwaad te doen. Zij kregen veilige positie binnen Mekka. En zij spraken af dat Abu Bakr daar mocht blijven, zonder dat hij openbaarlijk de islam mocht verkondigen. En als hij het gebed zou verrichten, moest hij dat thuis doen. En met een zachte stem, zodat anderen ze hoorden. Angstig dat ze waren, de islam, net als Abu Bakr, die een goede naam had bij de mensen, zich zou verspreiden. Terug in Mekka liet Abu Bakr radiyallahu anhu een moskee bouwen. Op de binnenplaats van zijn huis. Want hij mocht nergens anders bouwen, dus hij bouwde in de binnenplaats van zijn huis. In deze moskee die hij bouwde, reciteerde hij luid op de Koran. Hij trok hiermee de aandacht van de mensen, wat de leiders van de mushrikun bang maakten, zoals eerder gezegd. Zij trokken aan die leider van die andere stam die hem dus bescherming bood en zeiden tegen hem, dit is niet wat we hadden afgesproken. Dit is tegen de overeenkomst. Je hebt niet met hem te gaan praten. Waarop Ibn Dagna, de leider van die andere stam, van Al-Qarra, naar Abu Bakr tegen hem zei van, ik kan je op deze manier niet meer beschermen. Je loopt het risico dat ik mijn bescherming moet terughalen en dat jij er alleen voor staat. Mocht jij verder gaan met het presenteren van de Koran. En besef je, dit is aan het begin van de islam. Het is vers. Er is veel angst. Er is weinig achterban. Er is weinig macht. Wat deed Abu Bakr? Werd hij bang? Ging hij minder Koran lezen? Ging hij het zachter lezen? Abu Bakr radiyallahu anhu zei tegen hem, ik herroep uw belofte. Ik trek die belofte die aan mij gedaan terug. Ik hoef het niet meer. Ik herroep uw belofte van bescherming
en ben tevreden met de bescherming van Allah subhanahu wa ta'ala. Een man, een grote man vol vertrouwen op Allah tabaraka wa ta'ala. Een man die leeft in een omgeving waarbij bescherming van iemand invloedrijks heel belangrijk is. Van levensbelang zelfs is. Vooral op het moment dat je vele vijanden hebt of zal krijgen. Ondanks dat had hij geen behoefte aan zijn bescherming. En nam hij genoeg met de bescherming van Allah tabaraka wa ta'ala. Hij was dus de eerste die beproefd werd en aangevallen werd omwille van de islam. Hij was tevens de eerste die opkwam, openbaar opkwam voor de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Toen de profeet een keer aan het bidden was in de nabijheid van de Kaaba, probeerde Uqba ibn Abi Mughith hem te laten stikken door zijn gewaad om de nek van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Een hele laffe zet, aangezien de profeet niet stond, niet zat, maar aan het bidden was. Hij deed hem om zijn nek, om de nek van de profeet sallallahu alayhi wa sallam, om hem te laten stikken en trok er hevig aan. Toen Abu Bakr radiallahu anhu dit zag, greep hij meteen in en duwde Uqba van de profeet af en zei tegen hem: doden jullie een man alleen maar omdat hij zegt mijn Heer is Allah? Wat is dit toch met jullie? Willen jullie deze man alleen maar doden? Heeft hij jullie wat aangedaan? Heeft hij jullie geslagen? Heeft hij iemand van jullie dierbaren gedood? Heeft hij? Hij zegt doden jullie alleen een man alleen omdat hij zegt mijn Heer is Allah? Alleen daarom? En over hetzelfde geval overlevert Ali ibn Abi Talib, het neefje van de profeet sallallahu alayhi wa sallam, vertelt op een dag over deze moedige man, over Abu Bakr radiallahu anhu, over deze situatie van net. En zegt, ik zag de profeet sallallahu alayhi wa sallam terwijl hij omringd werd door Quraysh, waarvan enkele hem verrasten door hem te slaan en anderen hem op een hevige manier heen en weer proberen te schudden, terwijl de profeet aan het bidden was. En zij zeiden tegen de profeet: ben jij degene die de goden, de verschillende goden die zij hadden en aanbaden, tot één God heeft gemaakt? Wil jij al onze goden teniet maken, onbelangrijk maken, door ons één God te laten aanbidden? Dat is de boodschap op zich. Ali radiallahu anhu zei bij Allah: niemand van ons kwam dichterbij. Iedereen was bang om dichterbij te komen. En vandaar dat ik zojuist al meerdere keer heb gezegd, want het was een tijd van dat de islam nog niet krachtig was, nog niet machtig. Niemand durfde te komen, anders zou hij er ook aangaan. Behalve Abu Bakr. Behalve Abu Bakr as-Siddieq. Hij sloeg de ene en verraste de andere en duwde de andere aan de kant, terwijl hij zei: wee jullie, zullen jullie een man doden omdat hij zegt mijn Heer is Allah? Niemand durfde op te staan. Niemand durfde de profeet te gaan beschermen tegen deze mensen die kwaad wilden doen met de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Vervolgens legde Ali radiallahu anhu een mantel die hij droeg weg en hij huilde totdat zijn hele baard nat werd van het huilen. Omdat hij niet kon helpen en niet durfde te helpen en aan moest zien hoe de profeet sallallahu alayhi wa sallam kwaad werd aangedaan. Zijn hele baard werd nat van zijn tranen. En hij zei: ik vraag jullie bij Allah, nadat dit allemaal een goed einde had gekregen, zei hij tegen de andere Sahaba die ook maar stonden te kijken: ik vraag jullie bij Allah, wie is beter? De gelovigen onder de mensen van Fir'aun of Abu Bakr? En dit is een retorische vraag. Hij weet het antwoord al. Hij zei: de mensen waren stil. Waarop Ali radiallahu anhu zei: antwoorden jullie mij niet? Antwoorden jullie mij niet? Bij Allah, 1 enkel uur van Abu Bakr is beter dan 1000 uren van de gelovigen onder de mensen van Fir'aun. Dat was een man die zijn geloof geheim hield, terwijl Abu Bakr radiallahu anhu een man was die zijn geloof openbaar maakte. Door in te stappen en de mensen weg te duwen van de profeet sallallahu alaihi wasallam die hem wilden doden. Dit was Abu Bakr, de eerste die opkwam voor de profeet sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr was ook de eerste die opriep tot Allah tabaraka wa ta'ala. Hij had een hoge status bij Quraysh. En dit kwam goed uit voor hem in zijn da'wa naar Allah tabaraka wa ta'ala. Het resultaat daarvan was dat de eerste mensen, de mannen die de islam omarmden, middels de da'wa van Abu Bakr radiallahu anhu, zijn vervolgens hebben de geschiedenisboeken bereikt. Grote Sahaba zijn dat later geworden. We hebben het over Uthman ibn Affan. We hebben het over Talha. We hebben het over Zubayr.
We hebben het over Abdurrahman ibn Auf. We hebben het over Aboe ibn Jarrah. Dit zijn grote metgezellen. Dit zijn grote mannen binnen de islam. Die grote overwinningen hebben bereikt in de islam. Grote resultaten hebben bereikt. En een van de grootste redenen waren dat de islam ons heeft bereikt. En dat hebben doorgegeven naar de volgende generaties. En er was Abu Bakr radiallahu anhu die samen met de profeet alayhi salatu wassalam tijdens de mawasim, de drukke periode waarbij mensen Mekka bezochten, tijdens de reizen vanuit Jemen naar Mekka, vanuit de Sham naar Mekka, bij elkaar kwamen en zij gingen naar buiten. Uitnodigen naar de islam. Mensen overtuigen van het feit dat er maar één Heer is die het recht heeft aanbeden te worden, Allah tabaraka wa ta'ala, en dat Mohammed sallallahu alayhi wa sallam zijn boodschapper is. Abu Bakr is dus de eerste in veel zaken. Hij is Sabbaq al-Khair. Hij is degene die altijd als eerst is bij het verrichten van goede daden. De profeet sallallahu alayhi wa sallam zei ook over Abu Bakr: nooit is mijn geld toegekomen dat zo gezegend was als het geld van Abu Bakr. Waarop Abu Bakr begon te huilen. Zoals ik eerder aangeef in de beschrijving van Abu Bakr, het was een emotionele man. Hij huilde vaak. Hij begon te huilen toen hij dit hoorde en zei: ja, Rasulullah, ben ik en mijn vermogen dan niet alleen voor jou? Kijk wat voor overtuiging hij had. Hij leefde met de overtuiging dat hij helemaal, in welke rol de profeet hij hem maar nodig zou hebben, en alles wat hij bezit, hij leefde al met de overtuiging, überhaupt, dat dit alles voor de profeet is. Dat is alles van de profeet is. Ik sta volledig in dienst van jou, o profeet. Abu Bakr was ook bekend als iemand die slaven vrijkocht. Slaven die onderdrukt werden, die niet goed behandeld werden door hun meesters. Abu Bakr werd bekend als iemand die slaven vrijkocht met zijn eigen geld, zodat ze vrij door het leven zouden gaan. Vele slaven zijn door hem vrijgekocht. Een van de bekendste slaven is Bilal. En jullie kennen allemaal Bilal. Als wij de adhan horen, denken we aan Bilal. Als we horen een adhan of een muaddin, termen als deze, denken we aan Bilal. Bilal, die de vaste oproeper werd van de profeet sallallahu alaihi wasallam tot het gebed. Wat geen positie is die je zomaar krijgt. En wie is een aanleiding geweest in het vrijkopen van Bilal radiallahu anhu? Abu Bakr as-Siddieq. De vader van Abu Bakr, Abu Quhafa, Uthman, zei eens tegen zijn zoon, tegen Abu Bakr: o zoon, ik zie dat jij zwakke slaven vrijkoopt. En hij wou hem advies geven. Hij zag het als een goede daad. Maar als je nou sterkere slaven vrijkocht, mentaal sterk, fysiek sterk, dan kunnen ze jou ook beschermen. Waarop Abu Bakr zei tegen hem, en hieruit weten wij hoe Abu Bakr dacht en wat zijn ambitie was. Hij zei: o vader, ik streef naar datgene wat bij Allah is. Ik koop hen niet vrij zodat zij mijn bescherming kunnen leren. Ik wil de beloning bij Allah. Dat is het enige wat ik wil. Ik wil hen vrijkopen, dat ze vrij zijn. En dat ze moslim kunnen worden bij idnillahi azza wa jal. Dat was zijn mentaliteit. Allah tabaraka wa ta'ala zegt in de Koran Karim, de ayat: وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى. Een interpretatie van deze versen, van de betekenis van deze versen. En de meest godsvruchtige persoon zal daarentegen beschermd worden tegen het binnentreden van de hel. Degene, we weten nog niet om wie het gaat, deze ayat. Degene die zijn bezit uitgeeft om zichzelf te reinigen. Over wie zal Allah tabaraka wa ta'ala toch hebben in deze versen, die velen van ons uit hun hoofd hebben gememoriseerd. En niemand heeft hij hem een gunst hiervoor te goed die beloond moet worden. Dat wil zeggen terugbetaald moet worden. Hij doet dit slechts strevend naar het gezicht van zijn Heer. Wie zou deze persoon zijn? Die genoemd is in de Koran. Waarvan Allah tabaraka wa ta'ala enkele versen heeft gereserveerd als het ware om hem te benoemen in de Koran en zijn eigenschappen. Hij doet dit slechts strevend naar het gezicht van zijn Heer, de meest verhevene. En hij zal zeker tevreden zijn wanneer hij het paradijs binnentreedt. Ayat, Surat al-Layl, over Abu Bakr as-Siddieq.
woorden van Allah tabaraka wa ta'ala. Een garantie en een bevestiging van de intenties van deze fantastische persoon, radiyallahu anhu. Nu we dit hebben gelezen, zal jouw recitatie voor deze surah nooit meer hetzelfde zijn. Na deze nieuwe informatie, of bestaande informatie, laat het dan een herinnering zijn voor mijn beste broeders en zusters, zal deze surah altijd een reden voor jou kunnen zijn om Abu Bakr radiyallahu anhu te herinneren. Allah tabaraka wa ta'ala zegt ook in de Koran al-Karim: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. En degenen die anderen zijn voorgegaan en die de eerste waren in het omarmen van de islam. Wie zijn deze eerste mensen die de islam hebben omarmd als een van de eerste? Onder de muhajirin en de ansar. En degenen die hen in het goede, dat we zeggen in het geloof, volgden. Allah tabaraka wa ta'ala is tevreden met hen. En zij zijn tevreden met hen. En voor hen heeft hij tuinen gereed gemaakt, waaronder rivieren stromen. Voor eeuwig en voor altijd vertoeven zij daarin. Dat is de grandioze overwinning. Dit is de beloning voor de eerste persoon die moslim zijn geworden. Na het gedeelte waar de Abu Bakr altijd de eerste in was, en de ayat waarin hij is genoemd door Allah tabaraka wa ta'ala zijn eigenschappen, maar wil ik met jullie een stap maken naar Abu Bakr radiyallahu anhu en Umar. Dat waren twee Sahaba die dicht bij de profeet sallallahu alayhi wa sallam stonden. En Umar radiyallahu anhu staat bij velen bekend als een sterke, krachtige persoon. Die geen angst kende voor niemand, behalve voor Allah subhanahu wa ta'ala. En die vele goede daden verrichtte en bekend stond om zijn kennis, etcetera, etcetera. Umar zei op een dag, of Umar overleverd, de boodschapper van Allah sallallahu alayhi wa sallam beval ons om uit te geven omwille van Allah. De profeet beval de Sahaba om uit te geven omwille van Allah subhanahu wa ta'ala. En het beval, dit zijn de woorden van Allah, het bevel kwam op het moment dat ik vermogen was. Alhamdulillah, het kwam precies op het moment dat ik geld had, dat ik vermogen had. Dus het kwam op een goed moment. Waardoor Omar zei, vandaag is de dag dat ik Abu Bakr zal verslaan. Waarom? Het komt goed uit. Ik heb genoeg geld en het bevel van de profeet is gekomen. Perfect. Nu moet ik mijn kans grijpen om Abu Bakr eindelijk een keer te verslaan. Ik kwam aan bij de profeet sallallahu alayhi wa sallam met de helft van mijn vermogen. Stel je voor, je hebt een vermogen van 10.000 euro en je komt met 5.000 euro en je zegt van hier. Is een hoop geld. Is het de helft van je vermogen? Of is het de helft van je vermogen? Omar komt aan met de helft van zijn vermogen. Dit is een hele mooie daad wat hij verricht. Hoog niveau. En de boodschapper van Allah sallallahu alayhi wa sallam zei tegen hem, wat heb je achtergelaten voor jouw gezin? Omar zei, de andere helft heb ik achtergelaten. Hiermee denkend dat hij dit keer gaat winnen van Abu Bakr. Abu Bakr kwam vervolgens binnen. Mag ik met jou? Hij kwam binnen, hoe zou hij binnen? Hij moest huilen van blijheid. Ben ik de gelukkige? Mag ik met jou mee? Hij mocht met hem mee. Dat was de mooiste dag uit zijn leven, Abu Bakr. Dus ging hij met hem mee. Vervolgens gingen zij verstoppen in de berg Thawr. Want ze wisten dat ze zouden worden achtervolgd door de mushrikoen van Quraysh. Allah tabaraka wa ta'ala zegt hierover. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار. Interpretatie van de betekenis. Als jullie Mohammed niet helpen, als jullie hem niet helpen, Mohammed, voorzeker, Allah zal hem helpen. Zoals hij hem hielp toen degene die niet geloofde hem verdreven, dus uit Mekka, en hij tot een van de twee, Mohammed en Abu Bakr, behoorde die zich in de grond bevonden. Dit is een ayah uit de Koran. Dit is een ayah uit de Koran. Eenmaal in de grond vreesde Abu Bakr radiyallahu anhu voor het leven van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. En op het moment dat Abu Bakr stemmen hoorde, want ze kwamen nabij, de mushrikoen hadden de achtervolging ingezet. Ze kwamen nabij, hij hoorde stemmen en zijn angst nam toe van Abu Bakr.
En toen zei hij tegen de profeet sallallahu alaihi wasallam, als een van hen nu bukt om onder hun voeten te kijken, dan zal hij ons zeker zien. Dus als diegene, de achtervolgers alleen maar zouden bukken, dan zouden ze hun al zien met z'n tweeën. Hoe hard zou je harten al moeten bonken? Zo'n dichte afstand. En Abu Bakr werd bang. Allah tabaraka wa ta'ala zegt in het vervolg van de ayah, إِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ إِنَّ اللَّهَ مَعَنَا. En toen tegen zijn metgezel zei, wees niet bedroefd, o Abu Bakr. Voorwaar, Allah is met ons. Hoog niveau qua vertrouwen in Allah subhanahu wa ta'ala. Hoog niveau voor Allah subhanahu wa ta'ala. De profeet sallallahu alaihi wasallam stelde Abu Bakr gerust. Wees niet bedroefd. En zei tegen hem, o Abu Bakr, wat denk je van twee personen waarvan Allah de derde is? Andere woorden, Allah is bij ons met zijn bescherming. Allah is bij ons en zal ons beschermen tegen iedereen die ons kwaad wil doen. Tijdens die emigratie naar Medina maakte Abu Bakr zich grote zorgen over de veiligheid van de profeet sallallahu alaihi wasallam. Want hij wist dat hij achteraan werd gezeten. En de boodschapper was alles voor hem. Zijn hele levensdoel draaide om de profeet alayhi salatu wassalam. En hij deed er alles aan om over hem te waken. Na vele kilometers te hebben afgelegd, besloot de profeet Abu Bakr uit te rusten in een grot, al-Thawr genoemd. Voordat we erin gingen, ging Abu Bakr uit voorzorg eerst inspecteren. Abu Bakr scheurde lappen stof van zijn kleding af om de gaten in de grot te dichten. Waarna de profeet sallallahu alaihi wasallam de grot betrad en vrij direct in slaap viel. Hij was vermoeid. Abu Bakr radiallahu anhu merkte op dat er nog een gat resteerde. Bedekte de opening met zijn voet en werd vervolgens gebeten in zijn voet. Werd gebeten in zijn voet. Het deed pijn. Hij durfde geen enkele geluid te maken. Angstig dat hij was dat hij de profeet wakker zou maken van zijn slaap. Terwijl hij doodging bijna van de pijn. Maar wie was de profeet van Abu Bakr? Het was alles voor hem. Het was zijn grote vriend, zijn profeet. Degene van wie hij in eerste instantie vanaf het eerste moment al in geloofde. En bereid was om alles te geven voor Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Hij ging dood van de pijn. En hij durfde niet uit te schreeuwen. Maar had geduld. En hij bleef geduld hebben. Hij zei helemaal niks. Schreeuwde het niet uit. Maar hij kon niet bedwingen dat hij moest huilen. Waarop vervolgens een traan de profeet sallallahu alaihi wasallam raakte. En hij door die traan die viel, wakker werd. Vervolgens zei de profeet sallallahu alaihi wasallam tegen hem, waarom heb je niet wakker gemaakt? Waarom heb je niet gezegd? Oh, de profeet ging dood van de pijn. Maar ik durfde jou niet wakker te maken, want je bent vermoeid en je bent toe aan rust. Abu Bakr as-Siddieq. Radiyallahu anhu. Hij is de beste van de metgezellen. Ook maakte Abu Bakr radiyallahu anhu zich grote zorgen toen de vijandige lieden van Mekka deze grot wisten op te sporen. En vervolgens, het verhaal wat ik zojuist vertelde, stelde de profeet sallallahu alaihi wasallam vervolgens gerust met het feit dat ze beschermd worden door Allah tabaraka wa ta'ala. Dit is bekend als Yawm al-Ghar, de dag van de grot, waarin Abu Bakr radiyallahu anhu wederom zijn niveau naar voren bracht en de reden naar voren bracht waarom hij deze grote positie heeft verdiend. Beste broeders en zusters, een van de volgende gebeurtenissen die zich heeft voorgedaan is de dag van de hijra. De dag dat de profeet sallallahu alaihi wasallam samen met Abu Bakr richting Medina ging. Yawm al-Hijra. Toen de profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezel op de hoogte bracht en hem vroeg om hem te vergezellen, aarzelde Abu Bakr geen enkel moment en huilde hij uit vreugde omdat hem deze eer is toegekomen om samen met hem te emigreren. Abu Bakr liep terwijl hij zich enorm veel zorgen maakte om het leven van de profeet sallallahu alaihi wasallam. Keek links van hem en keek rechts van hem. Keek links van de profeet sallallahu alaihi wasallam. Vervolgens keek hij rechts van de profeet sallallahu alaihi wasallam. Onderweg naar Medina. En dan weer voor hem. Dan stond hij weer voor hem. En dan stond hij weer achter hem. En dat constant gedurende die hele reis. Waarop de profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: waarom doe je dat toch? Waarom zie je de ene keer links van mij? En de andere keer rechts van mij? En dan weer voor mij? En dan weer achter mij? Waarop Abu Bakr radiyallahu anhu zei: als ik achter je loop, dan vrees ik dat iemand jou van voren zal aanvallen.
En als ik voor jou loop, dan vrees ik. En we weten niet wat voor vrees hij heeft, werkelijke vrees voor de profeet. Dat iemand jou van achteren zal aanvallen. Hij is constant in beweging om de profeet te beschermen tijdens deze toch wel gevaarlijke reis. Zie hier de liefde van Abu Bakr radiallahu anhu voor de profeet. Sallallahu alayhi wa sallam. Later zal de profeet ook met grote tevredenheid terugkijken op de daden van Abu Bakr radiallahu anhu en zeggen: degene die mijn veiligheid het meest heeft gewaarborgd middels zijn gezelschap en middels zijn bezit is Abu Bakr. En als de profeet sallallahu alayhi wa sallam dit over jou zegt, dan moet je werkelijk doorhebben dat je een zeer verheven positie hebt bij de profeet sallallahu alayhi wa sallam als bij Allah tabaraka wa ta'ala. Ik ga nog even snel doorheen, want ik zie dat de tijd nadert. Ik zal dus helaas niet alles kunnen benoemen, maar ik zal het best doen om de belangrijkste zaken te benoemen. Abu Bakr radiallahu anhu was bekend als iemand die veel uitgaf omwille van Allah tabaraka wa ta'ala. En de profeet hield veel van hem. En hij verrichtte veel daden op één dag. Zo is er verhaald in het hadith die sahih is. De profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen de mensen: wie onder jullie is vandaag in de ochtend als vastende ontvaakt? Wie is voor jullie vandaag vastende? Waarop Abu Bakr zei: ik. De profeet sallallahu alaihi wasallam zei: wie onder jullie heeft vandaag een begrafenisstoet gevolgd? Janaza. Abu Bakr zei: ik. De profeet sallallahu alaihi wasallam zei vervolgens: wie onder jullie heeft vandaag een behoeftige te eten gegeven? Abu Bakr zei: ik. De profeet sallallahu alaihi wasallam zei vervolgens: wie onder jullie heeft vandaag een zieke bezocht? Dit allemaal in één dag. Abu Bakr zei: ik. De boodschapper van Allah zei vervolgens: wanneer deze deugden zich in één persoon verzamelen, voorwaar, hij treedt het paradijs binnen. Kijk hoe Abu Bakr zijn dagen vulde met goede daden. Kijk hoe Abu Bakr zijn daden vulde met goede daden. De profeet sallallahu alayhi wa sallam werd ook gevraagd door Amr ibn al-As, die tot bevelhebber werd benoemd van het leger van Datus Salasi. Hij kwam naar hem toe en zei: wie van de mensen is jou het meest geliefd, o boodschap van Allah? Hij antwoordde: Aisha, zijn vrouw radiallahu anha. Amr ibn al-As zei: ik bedoel van de mannen, o boodschap van Allah. Hij antwoordde: haar vader. En de vader van Aisha is Abu Bakr radiallahu anha. Ik zei vervolgens: en wie daarna? Hij antwoordde daarna Omar ibn Khattab, en daarna noemde hij nog andere mannen. Abu Bakr was dus de meest geliefde man bij de profeet sallallahu alayhi wa sallam. En hij bevoelde ons ook om na zijn dood Abu Bakr en Omar ook als voorbeelden te nemen, als leiders. Ik zal vervolgens een stap maken naar de dood van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Een overlevering die terug te vinden is in Sahih al-Bukhari. Overlevert Abu Sa'id al-Khudri radiallahu anhu dat de profeet sallallahu alayhi wa sallam de mensen toesprak en zei: waarlijk, Allah heeft een dienaar de keuze laten maken tussen het wereldse en hetgeen zich bij hem bevindt, dus bij Allah bevindt. Vervolgens heeft hij de dienaar gekozen voor hetgene zich wat bij Allah bevindt. Abu Sa'id zegt: hij is de verteller. Hij zei vervolgens: huilde Abu Bakr. Waarop wij ons verbaasden wegens zijn gehuil, om hetgeen wat de boodschapper van Allah sallallahu alayhi wa sallam vertelde. Het was niet indirect een reden om te gaan huilen. Daarom verbaasde de rest van de Sahaba zich. Maar Abu Bakr was aan het huilen. Het was echter de boodschapper van Allah tabaraka wa ta'ala die een keuze moest maken en Abu Bakr beschikt over de kennis van ons. Niemand onder de metgezellen begreep de woorden van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Behalve zijn vriend Abu Bakr. Die begreep de werkelijke woorden van de boodschap van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Wat hij probeerde over te brengen. Hij begreep de woorden van de profeet en wist middels deze toespraak dat hij zijn metgezellen zal gaan verlaten. Dus dat de profeet binnenkort komt te sterven. Omdat hij zijn boodschap had volbracht. Daarom begon hij te huilen. En de anderen hadden het niet door. Aisha radiallahu anha verhaalde tot de dag dat de profeet sallallahu alayhi wa sallam ziek was. En de ziekte die uiteindelijk aanleiding zou zijn voor zijn dood. Kwam Bilal binnen. En Bilal hebben we genoemd, de oproeper tot gebed. Om toestemming te vragen voor het gebed. Het was tijd voor het gebed. En de profeet was ziek, doodziek. Waarop de profeet zei: laat Abu Bakr jullie voorgaan in het gebed. Bilal zei: ja Rasulallah, Abu Bakr is een emotionele man. Als hij jou gaat vervallen in het gebed, in het leiden van het gebed, dan zal hij huilen tijdens de recitatie. Hij is emotioneel. Waarop de profeet sallallahu alayhi wa sallam zei: laat Abu Bakr jullie voorgaan in het gebed. Bilal bleef het weer verzoeken, constant, een paar keer achter elkaar.
Totdat de profeet sallallahu alayhi wa sallam zei, wij jullie lijken op de metgezellen van Youssef. Laat Abu Bakr jullie voorgaan in het gebed. De profeet was standvastig en wist wat hij zei. En wist wie recht had om het gebed te leiden na hem. En dit was een teken, een zeer grote teken aan de mensen om door te hebben wie Abu Bakr was en welke positie hij heeft bij de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Na de dood van de profeet alayhi salatu wassalam, wat de meest treurigste gebeurtenis is die de mensheid ooit heeft getroffen. De grootste ramp die de mensheid heeft getroffen is de dood van onze geliefde profeet Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Een grotere zal er niet zijn. Na zijn dood waren alle metgezellen met verbijstering geslagen. Ze wisten niet wat ze moesten doen. Sommigen van hen huilden hevig. Want hun geliefde profeet, hun meester, hun opvoeder, hun vader, hun broeder, hun vriend, hun alles was overleden. Het bericht over zijn dood werd met groot ongeloof ontvangen. En sommigen ontkenden het zelf. Vanuit hun verdriet zeiden ze van het kan niet waar zijn dat hij dood is. Zelfs Omar radiallahu anhu, de grote Omar, ging tekeer tegen de mensen uit verdriet. En dit bleef voortbeduren tot as-Siddieq radiallahu anhu terugkwam van een reis. En hij liep naar de boodschapper van Allah sallallahu alayhi wa sallam, die hij gedurende zijn leven heeft vergezeld. Alles heeft meegemaakt met hem. Alle veldslagen met hem heeft meegemaakt. Vanaf het begin van de risale bij hem was. En hij hem heeft gesteund. Nadat hij het kleed van de profeet sallallahu alayhi wa sallam afdeed. En hem kuste. En zei, o profeet, jij bent mooi. Levend of dood. Hij zei, jij bent mooi. Of in je leven, toen je nog leefde, was jij mooi. En zelfs nu je dood bent, ben jij mooi. Kijk hoe de profeet sallallahu alayhi wa sallam keek naar zijn beste vriend. En Abu Bakr liep vervolgens naar buiten. Een echte leider, iemand die meteen de verantwoordelijkheid nam. Toen Abu Bakr weer buiten was Omar radiallahu anhu nog steeds bezig met het bedreigen van de mensen. En dat kwam voort uit verdriet en niet kunnen geloven dat zijn grote voorbeeld er niet meer was. Waarop Abu Bakr zei, kalmeer o Omar, rustig aan. O jij die aan het zweren is, wallahi ik ga dat, wallahi ik ga dat. O jij die aan het zweren is, kalmeer en ga zitten. Omar weigerde te zitten, waarna Abu Bakr de mensen begon toe te spreken. En de volgende legendarische woorden uitsprak. Hij zei tegen de mensen, tegen de Sahaba, voorwaar. En moet je opletten. De dood van de profeet is zeer vers. Is net achter de rug. De belangrijkste profeet uit de geschiedenis is overleden. De leider, de metgezel, degene van wie hij het meest hield, de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, is zojuist overleden. Niemand, zelfs Omar, kon zijn emoties niet meer bedwingen. En was rond aan het schreeuwen en aan het roepen. Abu Bakr zei vervolgens de meest legendarische woorden. Voorwaar, degene die Mohammed aanbad. Mohammed is dood. En degene die Allah aanbad, Allah bezit het eeuwige leven. En hij gaat niet dood. Dus als jij Mohammed aanbad, Mohammed is dood. Dat betekent ook jouw aanbiddingen er niet meer zullen zijn of niet meer kan aanbidden. Maar degene, dat was het doel van de boodschap van de profeet sallallahu alaihi wasallam. Degene die Allah aanbad, voorwaar, deze aanbiddingen gaan door. Het doel van het leven gaat door. De da'wa, het uitnodigen naar de islam gaat door. Degene die Allah aanbad, voorwaar Allah is de eeuwig levende. En hij gaat niet dood. Vervolgens reciteerde Abu Bakr radiallahu anhu de volgende vers uit de Koran. وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Interpretatie van de betekenis. En Mohammed is niet meer dan een boodschapper. Voor hem zijn reeds boodschappers heen gegaan. Die hebben geleefd en zijn gestorven. Die hebben hun boodschap voltooid en zijn gestorven. En hij eveneens komt te sterven of gedood wordt. Waarom zouden jullie je dan op jullie hielen keren? Al die mensen die toen afscheid of afvallen wouden worden, de islam de rug wouden toekeren. En dachten dat de islam stopte met de dood van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Waarom zouden jullie dan op jullie hielen keren?
En wie zich op zijn hielen keert, dat zal Allah geen schade berokkenen. En Allah zal de dankbare belonen. Nadien verkondigde Omar het volgende. En dit zijn prachtige woorden van Omar. De nederige Omar, de nederigheid die schuilt achter het sterke en moedige en krachtige lichaam. Nadien verkondigde Omar, die vlak daarvoor nog weigerde te gaan zitten op bevel van Abu Bakr. Hij zei bij Allah, zodra ik Abu Bakr dit vers hoorde reciteren, zakte ik naar de grond. Omdat mijn voeten niet meer konden dragen. En het drong tot mij door dat de boodschapper van Allah sallallahu alayhi wa sallam was overleden. Middels deze legendarische woorden van Abu Bakr. De overige metgezellen die het in eerste instantie met Omar eens waren, kwamen eveneens tot bezinning en zakten neer. Hadith zit in Bukhari. En als laatste wil ik eindigen met het feit dat Abu Bakr vervolgens tot de khalifa, of tot de khalif, de leider van de moslims is verkozen. Na het bekende verhaal tussen de Muhajirin en de Ansar. En enkele kandidaten die naar voren werden geschoven. En uiteindelijk kwam er als resultaat naar voren dat Abu Bakr werd gekozen als de nieuwe leider van de moslims. Hij is uiteindelijk 2 jaar, 3 maanden en 12 dagen na de dood van de profeet sallallahu alayhi wa sallam leider van de moslims geweest. Hij stierf op 63-jarige leeftijd in het 13e jaar na de hijra. Op een dinsdag in de maand Jumada al-Akhir of Jumada al-Thani. Radiyallahu anhu. En toen Abu Bakr radiyallahu anhu op zijn sterfbed lag, reciteerde hij het volgende vers. وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَلِكَ مَا كُنْتُ مِنْهُ تَحِيدٌ. Surat Qaf. En de doodstrijd is werkelijk aangebroken. Dit is waarvoor jij pleegde te vluchten. Hij zei tegen Aisha, tegen zijn dochter radiyallahu anha. Neem deze 2 gewaden die ik aan heb. Was ze en gebruik ze als lijkengewaad voor mij. En koop geen nieuwe lijkengewaad. Want een levende heeft meer recht op nieuwe kleding dan een stervende. Kijk wat voor een prachtige persoon Abu Bakr was. En hoe hij nadacht. Terwijl hij op zijn sterfbed lag, dacht hij nog aan de mensen die achter zouden blijven. En die meer behoefte hadden aan dit nieuwe kledingstuk. Reserveer dat stukje niet voor mijn kleding. Gebruik mijn eigen kleding die al vies zijn en oud zijn. Allah die voor de mensen die nog zullen leven. Abu Bakr verliet net zoals de profeet sallallahu alayhi wa sallam zijn 63e levensjaar het wereldse leven. En werd na zijn grote voorbeeld Mohammed sallallahu alayhi wa sallam begraven. Mogen Allah tabaraka wa ta'ala tevreden over Abu Bakr zijn. En hem de hoogste geleiders van het paradijs laten bereiken. En mogen Allah tabaraka wa ta'ala deze fantastische metgezel een grote voorbeeld, een rolmodel voor ons laten zijn. Over hoe wij ons leven indelen. Over welke keuzes wij maken. Welke houdingen en gedrag wij hanteren naar zowel de moslims als de niet-moslims. En ons gedrag een symbool laten zijn, een logo laten zijn in onze da'wa naar anderen toe. Want waarlijk daarin is Abu Bakr radiyallahu anhu een groot voorbeeld. Ik bedank jullie voor jullie luisterend oor. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. En excuses voor het uitlopen van de lezing. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.